Leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van Scheldemondig. Een programma waar we mensen ontvangen met een passie. En vandaag heb ik iemand met het passie fluiten van een wedstrijd. En hij zit hier naast me. Leuk dat je er bent. Wie zit er naast me? Ik ben Nick Elderson, 24 jaar. Scheidsrechter geweest in het amateurvoetbal. En nu voorzitter van de scheidsrechtervereniging van Zuid-Vlaanderen. Ja, voorzitter, daar ben je nog niet zo heel lang, heb ik begrepen. Nee, klopt. Eigenlijk sinds september, de jaarvergadering, ben ik voorzitter geworden van de vereniging. Ja, waarvoor is de scheidsrechtersvereniging? De scheidsrechtersvereniging is er voornamelijk om belangen te behartigen van scheidsrechters in Zuid-Vlaanderen. Mocht je met een probleem zitten, je hebt een lastige wedstrijd gehad, dan kan je bij ons je verhaal kwijt. Kunnen wij je steunen. En aan de andere kant zorgen wij voor gezellige sociale activiteiten en kan je ervaring met elkaar delen tijdens bijvoorbeeld een bierproefavond of een bowling. En voetballen wij in de zaal met de jeugd, op het veld met de jeugd. Dus ja, voldoende te doen voor de scheidsrechters. Ja, hoe staat het met de leden? Het ledenaantal is een aantal jaren wel wat teruggelopen. Dat denk ik dat je dat wel bij elke vereniging ziet. Zo ook bij ons. De gemiddelde leeftijd is wat omhoog gegaan. En het is tijd om een nieuwe weg in te slaan. Tijd om meer de jeugd te werven en te groeien. Ja, want dat is wel nodig hè, binnen de voetbal. Het is veel vergrijzing en er komt eigenlijk weinig jeugd bij. Zie je dat nou ook hier in Zuid-Vlaanderen? Ja en nee. Ik ben ook actief betrokken bij de jeugd van Vogelwaarden natuurlijk. En dan zie je ook dat een aantal achteruit gaan. Nou valt dat bij onze vereniging gelukkig wel mee. Maar ja, inderdaad, dus zeker een waarneembare vergrijzing. Dus. Ja, je had het over veel activiteiten organiseren voor je eigen vereniging, maar jullie doen ook activiteiten organiseren voor andere verenigingen eigenlijk, hè? Ja, dat klopt. Verenigingen kunnen bij ons terecht als ze informatie willen over de spelregels. Dus zoals de spelregelbewijzen voor de B-junioren, dat heet dan onder 17. Daar kunnen wij voorlichtingen geven. En elk jaar wijzigen er ook spelregels bij de KNVB waar wij voorlichting in kunnen geven. En wij ondersteunen ook clubscheidsrechters om een hoger niveau voor zichzelf te halen. Ja, het spelregelbewijs, dat is verplicht, hè? Ja, klopt. Zodra je tweedejaars B-junior bent, moet je een spelregelbewijs hebben. Ja, wat vind je daar nou zelf van? Als je scheidsrechter bent geweest, merk je wel, denk ik, dat de meesten de spelregels nog niet helemaal kennen. Wat vind je er dan van dat de KNVB zoiets als eis stelt? Ja, ik vind het initiatief hartstikke goed, maar ik denk dat ze er te laat mee zijn. Te laat in die zin bedoel ik dat bij onder 17 zouden eigenlijk al eerder moeten beginnen. Ik denk dat je bij de D'tjes, C'tjes, onder 13, onder 15, dat je daar eerder je slag al moet slaan. Omdat de B-junioren die zijn al te ver gerijpt om nog iets eraan te hebben en om ermee op te groeien. En daar komt ook nog bij dat als je, stel jij gaat voetballen nou, heb je geen spelregelbewijs nodig. Want op het moment dat je tweede jaar B bent geweest, heb je geen spelregelbewijs meer nodig. Nee, dan hebben we het eigenlijk over de oudere jeugd. We beginnen eigenlijk onder de 6 jaar hè, bij de minis. En dat stapelt eigenlijk op, hè, JO6, JO7, JO8. En daar zijn ook een aantal dingen veranderd dit seizoen. Ja. En daar zie je dat ze de scheidsrechters weghalen. Wat vind je daarvan? Voor die leeftijdsgroepen vind ik dat een goede zaak. Dus, je ziet vaak bij de E'tjes en F'jes, bij de onder 7, onder 9... de speels op half veld, de onder 9 is nou naar een kwart veld gegaan eigenlijk, met minder spelers. Dus een scheidsrechter is minder nodig. Het is nou een spelleider geworden. En deze spelleider die grijpt pas in als het echt nodig is. En dat vind ik een goede zaak. Dat is zeker een meerwaarde. En die lijn wordt ook doorgevoerd naar de onder 11 komende seizoenen. Dus ja, het gaat de goede kant op wat dat betreft. Ja. Nog even terugkomen over die scheidsrechtersvereniging. Je bent daar voorzitter van geworden. Bestuurlijk is er wel wat veranderd. Ik heb gezien bijvoorbeeld dat jullie ook een nieuw lid hebben uit België. Zie je nou bij de scheidsrechters ook dan de scheidsrechters uit België komen naar Zuid-Vlaanderen? We hebben al enkele jaren leden uit België. Maar in België kennen ze in principe hetzelfde zoals wij dat in Nederland kennen. Hebben ze ook scheidsrechtsverenigingen. Dat heet daar vriendenkringen. En die doen ook activiteiten zoals wij die organiseren. Deze Vlaamse scheidsrechters zijn naar ons gekomen omdat ze fluiten bij de KNVB. En zodoende zijn ze lid geworden. Scheidsrechtersvereniging Zuid-Vlaanderen werken ook veel samen met andere scheidsrechtersverenigingen.
bijvoorbeeld Walcheren? Ja, in principe, wat ik al had gezegd, we voetballen in de zaal. En dat is vaak een combinatieteam met Walcheren, met Noord- en Zuid-Beveland. We hebben zelfs een keer met Gorinchem samengewerkt. Dus we hebben ook regelmatig contact. De Code Winter Fairplay bokaal bij Noord- en Zuid-Beveland zijn we naartoe geweest. En aan de andere kant van het land, zeg maar het Vlaamse land, spelen we elk jaar de wedstrijd tegen de Koninklijke Wazo. Dat is een scheidsrechtsvereniging uit het Waasland. En binnenkort ook tegen de Vereniging van Antwerpen. Dus ja, aan beide kanten zoeken we regelmatig contact. Ja. Nederlands kampioenschap zit er ook aan te komen. Het is eigenlijk wel een heel belangrijk evenement, denk ik. Hè. De teams, neem ik aan, door heel Nederland komen dit jaar naar, eigenlijk volgend jaar, hè. 20 januari neem ik aan. Klopt. Is dat in Terneuzen? Kun je daar eens iets over vertellen? Ja, eigenlijk zijn wij al sinds enkele jaren actief bezig met de zaalvoetbal. We draaien lekker mee. In 2013 hebben we een keer het NK in Terneuzen georganiseerd en ook gewonnen. Sindsdien is het eigenlijk vrijwel elk jaar dat we naar het NK mogen. Dus het is gewoon hartstikke mooi dat wij dat NK nou naar Terneuzen kunnen krijgen. Het is een hartstikke mooi adviesje voor de omgeving. En ja, wat je al zei, de scheidsrechters komen uit heel het land. En je voetbalt gewoon tegen de beste scheidsrechters. Ja, van bijvoorbeeld Groningen, Boxmeer, Venlo, Amsterdam. Ze komen overal vandaan. Ja. Heb je dan ook bij zo'n toernooi dat je alleen maar commentaar op de leiding hebt? Want het zijn wel allemaal scheidsrechters die tegen elkaar voetballen. Dus die kennen alle regels en die weten het eigenlijk altijd beter. Zie je dat nou op zo'n Nederlands kampioenschap, zie je dat ook terug in het veld? Ja, maar gelukkig niet zoveel. Het valt eigenlijk in het niet bij de sportieve aspecten die het heeft. Het is voornamelijk gezelligheid, lekker voetballen en bezig zijn. En natuurlijk, er valt wel eens een gele kaart, maar na afloop, de derde helft is ook bij de scheidsrechters belangrijk. Ja, dat is elk jaar dat Nederlands kampioenschap? Ja, het varieert elk jaar per district. Tenminste, vroeger waren er nog districten. Dan wordt wel nog een beetje aan vastgehouden. Dus nou is het in Zeeuws-Vlaanderen. Volgend jaar is het misschien in Noord-Holland ergens. Ja, nu is het in de zaal, maar jullie doen dat ook gewoon op het veld. Ik wou zeggen eigenlijk het grasveld, maar ja, het kan ook gewoon zomaar kunstgras zijn natuurlijk. Ja, eigenlijk 2 jaar geleden zijn we daarmee begonnen. Zijn we naar Groningen gegaan. Hebben een bus gehuurd, het was hartstikke gezellig. En afgelopen jaar zijn we naar Rotterdam gegaan. Was op kunstgras. Nou, hebben we verdienstelijk een 4e plaats gehaald. 3e plaats moet ik zeggen, sorry. Dus ja, ook met de jeugdige selectie zijn we regelmatig op pad om leuke activiteiten te ondernemen. En, ja. Ja, ik zou zeggen eigenlijk aan de kijkers van 20 januari in de Vliegende Hollander, het Nederlands kampioenschap. Daar moeten ze gewoon bij zijn. Dus kijken hoe dat gaat. Dat is 1 keer in de zoveel jaar natuurlijk. En alle scheidsrechters bij elkaar hebben. We hebben natuurlijk goede scheidsrechters in Zeeuws-Vlaanderen. Nou ja, daar hoorde je zelf ook bij. We laten even de scheidsrechtersvereniging achter ons. We gaan eens even kijken wie zit er nou bij ons op de bank. Nou ja, je hebt een scheidsrechtersverleden. En we hebben even, ik heb even op je Facebookpagina gekeken. En toen kwam ik het volgende tegen van 27 maart. En er staat: na langer over te hebben nagedacht, heb ik dan toch eindelijk een beslissing gemaakt. Na ongeveer 8 jaar wedstrijden te hebben gefloten voor de KVB is het voor mij genoeg geweest. Ik stop ermee. Een carrière met hoogte- en dieptepunten, met als hoogtepunten onder andere de benoeming tot scheidsrechter van het jaar 2012 en mijn debuut in de hoofdklasse. De dieptepunten zullen we maar snel vergeten. Collega's, bedankt voor de leuke samenwerking en ik wens jullie heel veel succes in de toekomst. Nou wil ik dan toch wel even een aantal dingen uithalen. En 1 ding is toch eigenlijk wel, de dieptepunten zullen we snel vergeten. Ja. Over welke dieptepunten hebben we het dan? Nou goed, als scheidsrechter heb je altijd de wil om het beste uit de wedstrijd te halen. Dat lukt helaas niet altijd. Ik heb momenten gehad dat ik dacht van shit, wat sta ik hier nou te doen? Bijvoorbeeld toen ik als 16-jarige jongen bij VVR tegen Wernhout moest fluiten. Hartstikke een leuke wedstrijd, een derby in die streken. Maar op een gegeven moment werd het bekend hoe oud ik was en was ik gewoon de grip op de wedstrijd kwijt en moest ik staken. Tot dan toe had ik nog geen problemen gehad, totdat ze wist hoe oud ik was. En dat was gewoon echt een dieptepunt in mijn carrière. Maar goed, daar heb ik van geleerd. En ook meegenomen naar mijn volgende wedstrijden. En om beter te kunnen presteren. Nee, ik ben uiteindelijk gestopt. Wat je heel veel bij scheidsrechters hoort, in ieder geval wat ik wel eens meekrijg, is toch ook dat de samenwerking of de medewerking misschien wel vanuit de KVB ook niet altijd optimaal is. Hoe heb jij dat ervaren?
Ja, de medewerker was eigenlijk heel stroef. Ik heb jaren in het talententraject gezeten. En op het moment dat ik daar uitgehaald werd, ben ik in feite in de diepe gegooid. Je komt in een gat terecht, je krijgt geen begeleiding meer en er is eigenlijk totaal geen nazorg. Er werd tegen mij gezegd van ja, laat maar zien wat je kan en dan kom je er wel. Nou, ik heb het geprobeerd, alleen het is gewoon heel lastig om in een cultuur boven te drijven waar je voorkeursrollen hebt bij anderen. En dat is ook een van de redenen dat ik daar niet meer aan mee wil doen. Ja, bij het bericht wat je geplaatst hebt in maart stonden ook al een aantal foto's. Die foto's wil ik even langs gaan, want ik zie hier bijvoorbeeld de foto ja, waar je volgens mij een diploma of een certificaat krijgt, denk ik zomaar. Kun je eens iets vertellen over deze foto? Ja, deze foto was gemaakt in 2012 bij de Zeeuwse Voetbal Awards. Toen was ik genomineerd voor scheidsrechter van het jaar en heb ik ook uiteindelijk gewonnen. Hier krijg ik het certificaat van Roelof Luijgen overhandigd. Die heeft toen nog een aantal dingen tegen me gezegd van ja, je komt er wel en ik ben hartstikke trots dat ik deze aan jou mag overhandigen. Dus dat was een hartstikke leuke avond. Ja, daar heb ik echt van genoten. Ja, Roelof Luijgen, even voor de kijkers, is iemand die eredivisie heeft gefloten, volgens mij ook nog een stukje Europees. Ja, kun je nog wel eens tegenkomen als je naar Hoek gaat kijken, want volgens mij fluit hij nog steeds hoofdklasse, topklasse misschien nog wel. Nu zien we een andere foto voor jou, dan kom je het veld op. Ja, dat is altijd mooi, hè? Het veld opkomen met een pupil van de week, denk ik. Ja, wat denk je nou als je deze foto ziet en je gaat het veld op? Als je dat nou ziet, wat denk je dan? Ja, ik denk terug aan een hele mooie tijd. Maar ik heb nog steeds geen moment dat ik het mis. En dat komt door? Ja, gewoon door mijn ervaringen in de laatste jaren. Ja, niet per se wat er in het veld gebeurde, maar gewoon het hele plaatje. Dat heeft ertoe gemaakt dat ik die beslissing heb gemaakt. En, ja. Ja, het wordt niet makkelijk gemaakt. We hebben natuurlijk nog steeds wel een aantal jeugd rondlopen hier in Zuid-Vlaanderen. Sjarko van den Bergen, Robin Koster. En zo hebben we nog wel een aantal. En die moeten zich natuurlijk elke week weer bewijzen om toch maar ja, zo hoog mogelijk te komen. Wat denk ik wel moet kunnen. Nu zien we hier een andere foto van jou. Volgens mij fluit je hier Feyenoord. Dacht ik zo te zien. Ik heb geen idee tegen wie ze spelen, maar ik zie jou daar ook tussen lopen. Voor mij is dit een jeugdwedstrijd. Nou, dit is Jong Zeeland tegen Feyenoord onder 19, als ik het goed heb. Dat was 2 jaar geleden in de voorbereiding van Jong Zeeland. Spelen ze elk jaar wel een wedstrijdje of 2, 3 tegen profclubs. En ik mocht daar 1 wedstrijd van leiden. Ja, je hebt ook een toernooi in Breskes. Het Osmanovski Cup. Daar fluit je ook regelmatig, volgens mij. Ook al ben je gestopt eigenlijk als scheidsrechter, fluit je daar nog wel. Wat is de reden dat je daar nog wel fluit? Ja, je bent daar op pad met een team eigenlijk. Je bent daar met 9, 12 scheidsrechters, neutrale assistenten. En het is in feite daar een beetje een teamsport. Je gaat samen uit, samen thuis en je kan genieten met elkaar. En dat vind ik heel belangrijk. En ik ben ook echt heel dankbaar dat ik daar nog steeds mag komen. En dat mis je eigenlijk als je als scheidsrechter op pad gaat naar een competitiewedstrijd? Ja, het is in feite natuurlijk een beroep wat je alleen doet. Of een hobby die je alleen uitoefent. En pas als je in de hoofdklasse gaat fluiten, mag je met z'n 3 op pad. En ook dat heeft meegespeeld. Dat je natuurlijk alleen op pad moet, dat is niet leuk. En als je met z'n 3 op pad kan, ja, dat is hartstikke gezellig. Nou ja, hier ben je ook weer op pad op deze foto. Dat is wel al van een paar jaar terug zo te zien. Je ziet er in ieder geval nog een stuk jonger uit. Nou, ik denk dat dit ook nogal een redelijk niveau is, want ze staan zelfs met een camera op je gezicht. Ja, is dat ook voor jou nog belangrijk dat je bijvoorbeeld de wedstrijd terug kan zien als je een wedstrijd gefloten hebt? Ja, kijk, bij deze wedstrijd, dat was Valuwe VFC tegen Emplina in de tweede klasse. Ik kijk meestal wel mijn wedstrijd terug. Ik keek ze meestal terug. Het is gewoon hartstikke interessant. Je kan ervan leren hoe je beter kan anticiperen. Wat je in bepaalde situaties hebt gedaan en wat je over het hoofd hebt gezien. Dus eigenlijk is het een soort van reflectie hoe je jezelf beter kan maken. En daar was ik wel actief mee bezig. Ja, hoe hoger je komt, hoe moeilijker het wordt. Of zie je dat toch anders?
Ja, eigenlijk hoe hoger die komt, hoe makkelijker het wordt. Wat we ook al hadden gezegd natuurlijk, in de hoofdklasse ga je met drie man op pad. Nou, in de derde divisie komt er nog een mannetje bij. En ja, goed, in de vijfde, vierde klasse sta je er gewoon alleen voor. Dan is het hotse knotsvoetbal, ja, lange ballen en echt werken. En toch heb je dat in de eerste klasse, hoofdklasse al wat minder. Dan is het technischer en sneller en kan je beter anticiperen. Heb je niet van die stomme overtredingen waardoor iemand tegen elkaar aanloopt. Dus ja, hoe hoger die komt, eigenlijk hoe makkelijker het wordt. Ja, die vergelijking kan je natuurlijk wel maken, want je hebt zelf hoofdklasse gefloten, maar je voetbalt zelf nog bij Volgewaard in de vijfde klas. Ja, dat is natuurlijk wel een verschil. Ja, zeker. Zeker als je ziet wat er af en toe ook voorbij komt als scheidsrechter natuurlijk. Maar ook het voetbal zelf op het veld is anders. Maar goed, het plezier voor het spelletje, dat staat voorop. En lekker voetbal, lekker bezig zijn. Ja, en in de hoofdklasse komen natuurlijk ook geen uitslagen als 8-1 of 6-0 tegen, neem ik aan, die je in de vijfde klas wel tegenkomt. Ja, dat is meestal een uitzondering in de hoofdklasse inderdaad. Ja. Nu zien we hier nog een leuke foto. Nou ja, een foto niet in scheidsrechterskleren, maar eigenlijk wel even in pak. Kun je hier eens iets over vertellen? Ja, dit was na afloop van de Zeeuwse Voetbal Awards. Zag ik met Dennis en Stefan Wiegmans op de foto met het beeldje wat ik heb gewonnen. Ja, beide mannen, daar heb ik ook regelmatig contact mee en nog steeds. En ja, prachtige avond. Ja, dat zijn twee mannen die nog steeds fluiten, volgens mij. Komen van de overkant, volgens mij, hè? Ja, Stefan die fluit sowieso niet meer. Die is dat nou, is degene die met Stefan bril? is rechter, Oké. zonder bril. Zonder ja. bril. Die zit nou bij Mok. En Dennis fluit volgens mij ook niet meer. Ja, dus nou ja, dat het is een bijzondere avond natuurlijk. Ja. Als je daar nou terug ziet, je hebt al eerder aangegeven, nou ja, voor mij hoeft het eigenlijk niet meer. Maar volgens mij ben je nog wel eens op het veld te bekennen als scheidsrechter. Ja, ik ben sinds dit seizoen ook actiever betrokken bij de jeugd van Vogelwaarde in het jeugdbestuur. Stel ik ook de scheidsrechters aan en fluit ik ook af en toe mijn wedstrijdje. Dus ik vind het nog steeds hartstikke leuk en ik vind het ook mooi omdat daar geen verplichtingen bij komen. Ik kan fluiten wanneer ik wil en ik kan zelf kiezen van wie ik wil fluiten. En ik word er niet op afgerekend. Want er is natuurlijk wel een afrekencultuur nog steeds bij de KNVB. Ja, het valt niet mee om eigenlijk aan de slag te gaan voor de KNVB. Maar ja, toch, we moeten verder. Hè, binnen de voetbal moeten scheidsrechters bijkomen. Zeker als voorzitter van de scheidsrechtersvereniging moeten er mensen bijkomen. Hoe ga je dat aanpakken? Nou, we zijn al een aantal jaren bezig om meer activiteit op het plan te krijgen. Dus wat ik al had gezegd, de bierproefavond, voetbalwedstrijden, bowling, dus noem maar op, spelregelavonden. Dus de activiteiten die zijn er en het is nou tijd om de volgende stap te zetten door ook verenigingen in de omgeving te benaderen. En daarbij ons kenbaar te maken, want ik ben van mening dat er nog maar weinig mensen kennis hebben van onze COVS-vereniging. Hoe zie je de toekomst? Het is op dit moment lastig te zien. Ik denk dat het voor elke vereniging lastig is om leden te krijgen. Zeker in deze regio waar het heel veel vergrijst. Maar ja, ik ga er vol voor en ik ben ervan overtuigd dat wij een ledenaantal kunnen groeien. En een jeugdigere vereniging kunnen krijgen. Als wij hier nou over 10 jaar nog een keer zitten, zou zomaar eens kunnen, je weet het nooit. Waar staan jullie dan als scheidsrechtersvereniging? Nou, op dit moment hebben we gewoon een gezonde en degelijke vereniging. En hebben wij een mooie toekomst voor ons. En ik hoop dat wij, als we over 10 jaar bij elkaar zitten, dat wij gewoon leden verdubbeld of verdriedubbeld zijn. En dat is wel een mooi streven, denk ik. En waar staat Niek over 10 jaar? Nog steeds voetballen bij Volgewaarde? Nou ja, ik ben dan al 34, maar ja, voetballen zal het waarschijnlijk nog steeds zijn. Maar ja, goed, dat moet de tijd leren. Ja, misschien vierde klas. Nou, dat hoop ik volgend jaar al. Het zou zomaar kunnen. Wie weet. Ik wil je in ieder geval bedanken. Succes met je scheidsrechtersvereniging, met Volgewaarde. En nou ja, goed, wie weet komen we elkaar nog eens tegen. Komt goed. Ook dat zou zomaar eens kunnen. Ja, wie weet. Ja. Ik wil alle kijkers bedanken voor het kijken naar Scheldemondig. Dit was Niek Elderson en Kenny Vermunt. Graag tot de volgende keer.